keihard wat je hebt gezegd. En ik probeer te bedenken of het waar is. En natuurlijk waren papa en ik altijd druk met onze praktijken. Maar ik heb toch altijd het gevoel gehad dat we er ook voor jullie waren. En het moet heel erg aan het idee wennen dat jij dat anders hebt ervaren. Tot sinds kort zaten we 3 keer per dag bij elkaar aan tafel. Nou, in welk gezin gebeurt dat nou nog? Ik wil ook niet luisteren naar hoe jij alles goed praat. Ik praat niet alles goed. Ik probeer te begrijpen waarom jij dit niet aan ons hebt kunnen vertellen. Wat is er nou misgegaan in dit gezin? Nou, wat niet, kan je beter vragen. Oh, please, could you just help the taxi driver with the bags? Yeah, yeah, he's gonna die on us. Chop, chop! Oh. Oh. I came. As fast as I could. I can see that. But why, in heaven's name? Well, that's a question I want you to answer. What is going on with you and Martine?